We zijn druk bezig met het voorbereiden van een album. Want begin volgend jaar zit ik 30 jaar in het vak. Dus dat is ook weer een mijlpaal. En dan gaan we misschien nog wel weer een feestje aan verbinden. Dus ik bedoel, ik ben met heleboel dingen bezig. Is het nou zo dat je dit jaar inderdaad echt de focus op je zangcarrière hebt gelegd? Want... Ja, maar ik heb natuurlijk heel veel drukte gehad met het café, met de zaak en met andere dingen eromheen. En ja, ik ben gewoon nu een beetje in een wat rustiger vaarwater terechtgekomen. Waarvan ik denk van nou, nu kan ik me weer helemaal richten op het hele zanggebeuren. En ik wil gewoon natuurlijk 30 jaar bestaan, wil ik best wel goed in elkaar gaan zetten. Dus een nieuwe album gaan maken. Dat soort dingen wil ik allemaal in ieder geval voor elkaar boksen. En dat zie ik de rest, dat zie ik wel weer gebeuren als het dan eenmaal klaar is. Is dat concert al gepland eigenlijk? Nee, het is nog niet gepland. Nee, de plannen zijn er wel. Ik heb er wel over gesproken en we zijn er al mee bezig geweest. Alleen we moeten nog, zeg ik eerlijk, locatie is nog niet besloten. Daar hebben we nog een gesprek over en ja, tegen die tijd ga ik dat gerust wel eventjes vertellen tegen jullie. Waar gaat je eigen voorkeur naar uit? Even los van of het nou wel of niet kan? Nou, met mijn 25-jarig jubileum heb ik gestaan natuurlijk in het Carré. Nou, Carré is hartstikke mooi. Alleen Peter Beens is toch ook wel een beetje een liefhebber van een feestje. En een feestje vieren in Carré, dat is toch een beetje moeilijker. Dus ik denk dat het toch wel weer die kant van misschien een Heineken Musical of zoiets op gaat. Dat je toch echt een beetje ruimte hebt om het feestje te vieren. En dat de mensen ook lekker hun gang kunnen gaan. Het zitten en feesten, dat is altijd heel moeilijk.